Is het zo? Oh, wat apart, jong. Je bent live, zei er. Je bent live. Ja, nou wel, hè? Dus we zijn ook wel live. Nou, ik ga een heel verhaal houden dat ik live wie en inspreken met WRL. En maar goed, dat we gewoon op het naai. Hartstikke leuk trouwens. Je me sjoggen naar deze livestream van de Frieske Vlogger. Het is nog wel een tijdje geleden dat ik live gang ben. Maar ik dacht van, hey, we zijn bezig met een inspreekmarathon. Ik moet je hem daar wezen. Inspreken met WRL. Waarom is dat zo belangrijk? En dan geven we daar even wat zin in inspreken. Dan kan ik even zien hoe het daar werkt, hè? Nou ja, inspreken met WRL, dat is een campagne waar we op dit moment mee dwaande binnen om meer omtink te vregen voor het gebruik van Friesk op smartware. Klinkt wel heel cool, hè? Smartware. Maar ja, bijvoorbeeld dit is een over smart horloge of zo. Maar goed, als ik iets praat, dan verstaat ik geen Friesk. Ik praat geen Friesk waarom, of een Google Home, had ik er ook wel ergens staan. Hey Google. Ja, zie je ook ergens. Nou, praat ik geen Friesk waarom, praat alleen maar Nederlands. En wat nog zo mooi was, wordt in de toekomst dat al die smart apparaten ook gewoon Fries praten kennen. Dat we ook gewoon Fries praten kennen en dat ze Fries waarom praten kennen. Ik zie hier even naar mijn redactie. Ik zal even zien, gaat goed met het lood, meesken? Ja, ik zie een voorzichtige knik hier. Het gaat goed met het lood, hartstikke mooi. Nou, zit je wel show, ik ga hier al een heel mooi scherm hier op mijn stien. En dan ga ik gewoon lekker even inspreken. Als je nog een vraag hebt, iets dergelijks, meld het even. Dan shock je wel binnenkomen en dan reageer ik daarop. Maar we gaan nou eerst even lekker inspreken. Hey. Even zien, hoe gaat dat gewoon weer? Doe eerst een inspreken met WRL. Ik zit voor de grap nog even intoetsen. Inspreken met WRL. Maar ze even zien, prachtig. En dan doen we gewoon spreken. Nou, je hebt al. Dit ben de zin. Hier zit al een zin. Die kan ik gewoon nog beginnen in te spreken. En dan geven we gewoon los. En dan geven we inspreken. Voor het goede doel. Doe het van die memmetaal. Inspreken maar. Een paar borrels dijs zou het leven je dag een stik dragelijker meidje. Het is soms ook een soort van filosofische zin. Dat is van, nou, je zit soms ook nog wat weer hierin. De nieuwe route is nog net klaar, maar het bestuur is er mee dwaande. En zo gaat dus telkens per 4. We gaan er 2 insprutsen. Telkens 4 inspreken. Het kost ook heel net volle tijd. Ik kreeg ook al wat berichten. Een dikke toemer van Johannes Looyenga. Had hij een dikke toemer? Die had hem misschien zelfs op toemerslijm uit Timmerin. Dat weet ik niet. Eduard Jonge, Midje, IK 043 in Idrek. En Erwin Niezing. Goedemiddag vanuit Drenthe. Nou, in Drenthe kan ze vast ook wel Fries spreken. Dus Erwin Niezing, ik zou zeggen, beginnen inspreken met WRL. En spreek even in. Wat willen jou weten? Een goed begin is de helft van het werk. Ik vind, kijk, of ben een soort van die Frieske, zoek om tegeltje has kennen, sommige dingen. Aaisiekje in de betierde maaitijd is een van zijn grootste passies. Dat ging net goed. Dit is wat op nee. Zie, dan kan je gewoon op nee doen. Als je denkt van, hey, deze zin had ik net goed insprutsen, kan ik gewoon op nee. Zo, ik doe het nou echt heel professioneel met een microfoon en alles erbij. En zo, maar dat kan ik gewoon op de telefoon. Ik kan gewoon die telefoontje pakken. Zo. En dan kan je gewoon inspreken. Maar ik doe het nou even omdat het me beter uitkomt op deze manier. Nou, dan komt hij weer. Ik zal het nog een keer bezieken, want deze ging net heel goed. Aaisiekje in de betierde maaitijd is een van zijn grote passies. Nou, dan doe het eentje in je. En heb ik hij. Jo hebben kan een voice helpen om 6% van haar dijstige 1200 doel te behelpen. Dus ik ga nou insprutsen. En deze zin die ik inspreek, die komen dan in een soort van database, dat het zo mooi heet. En die database kan dan door ontwikkelaars gebruikt worden om dus het Friesk beschikbaar te maken op, bijvoorbeeld een zwargrobot. Die had ze weer weg. Dat is een robot die piep, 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 piep. Die is dan in het verzwaringstehuis en die... ik zeg je toevallig een reportage van mensen die hier een zwargrobot. En... die zei dan bijvoorbeeld wat de afspraken wie. En die zei dan van... om 10 uur wordt u opgehaald voor de dagbesteding. Maar goed, dat wie dus echt in het Hollands. Terwijl die vrouw, die wie gewoon Fries. Die wie hartstikke blij met die zorgrobot, sowieso. Maar ik denk, misschien is ze nou correct een beetje blijder met een Frieske zorgrobot. En ik denk dat dat voor letter
Stel voor je eigen mem of weet ik waar, die komt in de verzwaringstehuis en die is gewoon Fries. Ja, dan wordt het laatste gewoon Fries praten, toch? Maar het woord. Nou, meestal, ik ga gewoon even terug. Ik ben klaar om de nog 4 te doen. Er wie te min eten. Meestal storen van de honger. Een onderzoekje zou op hemzelf net verkeerd wijzen, denk ik. Ben mochten zelfs de regels betinken en stemmen wat ze het belangrijkste vonden. Behalve het seizoensboene katoenplokje is er in de hele krieten geen werk. Zo, dat is wel moeilijk hier. Nee, alsjeblieft. Waar is dit van nedig? Ik hoop net dat het een reactie is van de meesten op wat we nou aan het dwan ben. Nou, maar jij, wij 6%. Ik wil minimaal naar die 10% daar. Ik wil minimaal naar die 10%. Waarvan je hem had ik al insprutsen op inspreken met DWL. Ik ben heel benieuwd dat iemand er überhaupt ervaringen mee had. En wat voor ervaringen. Misschien wel meestal zeggen ze van, nou, ik had dingen, maar ik snap er niks van. Let meer weten, dan kan ik misschien wel zo'n helpdesk fungeren. Hè? En dat je me horen vragen, ga ik vanzelfs welkom, hè? En dat je een prijs winnen wil op mij met de MWC's, hè? Want misschien tover ik dan wel een prijs tevoorschijn. Zo maar zak kennen. Nou, dan geven we nog maar een keer 5. Huppakee. Dankzij een lietse groep fokkers is er in Friesland een hin met bijzondere kleuren. Ja, stop. En als je nog denkt van, goh, ik vind deze zin, vind ik zo dreig, kan je gewoon oerslaan. Oerslaan. Huppakee, dan krijg je het volgende. Elke ding toch dat ik een tweeling op een wereld brengen zou. Dat net heel dat is net per se persoonlijk toepasbaar, hè? Troch heeg wetter en huddewien driegen het terrein onder te stroepen. Zijn verdere verhaal is heel geer praat. Bij Virginia goed, maar het riek squat er heel wat uit. Belastingen, belastingen. Nou kerst dus ik nog een nij harkje. Dat zei van, ik wil graag een harkje. Hoe hak ik het nog insprutsen? Nou, dat zijn we hier. Ja. Dus die is net goed gegaan. Dus je mag even nij doen, dat zo. Dankzij een lietse groep fokkers is er in Friesland een hin met bijzondere kleuren. Nou, en dan spreek je het nog net goed. Dankzij een lietse groep fokkers is er in Friesland een hin met bijzondere kleuren. Ja, je woord. Best inchen. Zo, het mooie is, doe spreekt ze dus in, maar daarna ken ik orenmeesten, die ken harkje. En dan kerst orenmeesten beharkje. Ik kan wel in doen. Dan kerst dus harkje naar het orenmeesten insprutsen haar. Dan kerst ze van, maar klopt dit wel? Nou, dan gaan we even jaren. Hoe vertelst het onafhankelijk van die dremen, dat is altijd onhartingst? Met je. Hoi Jelmer Miedema. Ik vond het goed insprutsen. Jelmer Miedema. Nou, de nederige borrels gingen we uit de bar. Oh, en toen? Lees Santjen Wudden. Nee, dat klopt niet. Die zegt les Santje Wudden. Lees Santjen Wudden. Leeste. Ik vind het nee. Wij hier een wel wat oors aanhollen. Oké, nou ja, best. Als het nodig is, kom ik. Ja, vind ik goed. Wat zei Klokkie Klokkenberg? Klokkie Klokkenberg. Best wel op de Glockenberg geweest in Duitsland? De Glockenberg in Altenau. Hoe volle zullen je inspreken? Ja, ik weet het net. Ik dacht van, maar elke dag. Het is een inspreekmarathon. Je hebt het op mijn ding. Ik zie een inspreekmarathon. Dus ik denk dat elke dag maar minimaal een kwartier inspreken moet. Want wat is er nog marathon? Dus we gingen gewoon lekker inspreken. Ik had het ekkel den, zegt Patrick Hoekstra. Goed zo, jongen. Patrick, jongen, wat is je adres? Dan krijg je een prijzenpakket thuisgestuurd. Zo kan je een prijzenpakket, maar het volgt je duidelijk hoor. Maar een heel mooi pet. Ik ga een t-shirt en een
En nog zo'n ding, hey Patrick Hoekstra. Als er nog even een mailtje stuurt naar info@frieskevlogger.nl mijn adresgegevens, hey, dan zwaar je ervoor dat het binnen komt. Zo maak ik wel je prijzen voor het jongen hoor. Er is nog niet een prijsvraag. Dan krijg je gewoon een prijs. Hoe mooi is dat? Hè? Ik zie een prijsvragen. Willem Klaassen, waar is dit eigenlijk voor? Nou, inspreken, dit is van Common Voice. Het is een soort van openbare database van het Friesk, zodat appontwikkelaars of oorontwikkelaars die broeken kennen om apparaten Friesk praten te laten of Friesk verstaan te laten. Dus doe spreekt het in. En die stem is vind ik gewoon min of meer anoniem. En dat wil ik gewoon broekt, zodat dat apparaten Friesk verstaan kennen en ik uiteindelijk Friesk praten kennen. Dus daar gaat het om. Als je deze zin inspreekt, dat komt net, krijg je net waarom te jaren ergens of zo. Net zo van, nou heb ik een apparaat, nou heb ik mijn eigen stem waarom of zo. Zo is het net. Dit is pas het werkje, zegt iemand coupeers. Ja jongen, dit is keihard werkje, jongen. Dit is een zin trouwens, die hier... Nou goed. Oké. Maar stuur een mailtje in, Patrick. Hey, als je nog een mailtje stuurt, dan krijg je het mooi. Dus dan kun je die maat van die t-shirt even erbij zetten of zo. Of ja. Want dat is het eerste wat inderdaad in maat komt. Oké, nou dan geven wij, hè. Bam. Je had hem neer weer jongen. Hij had haar neer opbellen, skreun, opzocht. Dat is een soort van acteren dit of zo, joh. Het is een sierlijk beest en osa mak. info@defrieskevlogger.nl. Dus mij de Frieske Vlogger. Maar even volgens mij zit een van mijn personeelsleden. Hè? De Frieske Vlogger had je ook personeel. Die zit hier wel en die moet even het goede adres er even niet zetten. Dat doet er wel even. Wanneer meet-up in jou met de subscribers, zei Erik. Oh, dat vind ik wel een goed plan. Dat zo ooit al een keer. Dat mag eigenlijk wel even doen, ja. Nou ja. Ik zit er even naar. Ik zit er met Bart even hoe ha. Dan mag we inderdaad maar eens in een meet-up gaan. Ja, dat jongen in Loud werm ik net. Ja, dat mag al. Dat vind ik ook. Ook de halve 1000 abonnees bereikt hadden door een meet-up. Dat is hoe 4 volgens mij. Mas Nijgen, ik ben Leeuwarder. Oh ja, ben ik wel een Leeuwarder. Shit, dat is een beste zaak. Zo horen we het Friesk in Libben. Ja, daarom. Dat mag ik, want vooral in het digitale tijdperk natuurlijk. Alles wordt maar Nederlands. En een prille dingen wordt het Friesk achter. Hè? Dus het is wel fijn dat dat gewoon terug in. Ik zal dus zin nog niet spreken. Ik weet als de dij van Juster dat we de hele nacht rennen moesten. Ik weet niet wat voor dijboek uit dit komt, maar... In Greensland is het te kwart om creamzwarg onderwiedelens duidelijk vielber. Erom in Greensland. Een part van de mensen kiest voor een oorverblauwplak. Verblauwplak. Een part van de mensen kiest voor een oorverblauwplak. Beetje vergekke manier insputsen. Eduard Veentje zei Patrick Hoekstra. Andrie Smits, de Harkema, dat is het mooiste plakje. Dat zei, de Harkema is het mooiste plakje van wat? Het mooiste plakje van de Harkema of het mooiste plakje van Friesland? Of het mooiste plakje van de Braar? Andries Smits. Andries Smits, die komt van de Harkema. Komt van de Harkema, Andries, of net? Bist een Harakit? Bist er nog eens aan de Harakit? Bist u erin? Nou, wat zei ik net 10% daar, hè? Dus we gaan dan krijg even erop. Ja, wist van heel Friesland natuurlijk. De Harkema. Op een fiets naar Harkema. In groepen ben ik neer aan mijn jocht komen. In groepen ben ik neer aan mijn jocht komen. En beste mensen, je kan gewoon inspreken op je telefoon. Hè? Je kan inspreken met elke gewoon met een telefoontje. Je kan deze zin voorlezen, komt het ook al je goed. Zo, ik had er een prachtig mooi microfoontje bij, dus daarom heb je hier een geweldige kwaliteit. Maar dat kan gewoon op het telefoontje, hè. Gewoon mensen had 2 mobieltjes. Eén voor algemeen gebruik en één voor levensaffaires. Al gauw konden de piekjes zo goed zwemmen dat ze naar de viever gingen. Uw heid is grote fan van deze en Andries Smits. Nou, waar is die heid dan? Waar is die heid? Kom de groeten van mij. Hier kregen er spul oor, mij zien mem.
daar kerst nog lang willen van hebben. Je zit het in omis, ja, je hebt shows natuurlijk net, maar je zit in omis zit ik op in meestal en ze zitten maar kort te smoezen in. Dus ik weet niet precies wat er onder handen. Zit er wat onder handen net? Ja, ik denk dat het niet toegestaan is om e-mailadressen te delen. Oh. Dus je moet me eerst beheerder maken van de chat. Ik maak geen e-mailadres delen, maar zullen we ook wat dwanken voor Patrick Hoekstra. Hè? Patrick Hoekstra, jongen, ik zal even mijn e-mailadres zet ik hier gewoon even in beeld. Dat kan ik nog, hè, als een title. Even een titeltje, hè? Doe even zo'n title. Ik heb wel een heel cool title voor mij. Dus ik ga hier ook hele cool titels hierin. Dus ik zeg misschien dat het wel. Misschien kijk ik wel heel simpel aan, maar ik doe het gewoon even heel cool. Ja, oké, doen we die. En dan komt hier mijn... Oké, doe ik even zo. En dan komt hier mijn e-mailadres. Daar kan je dan het tas sturen. Patrick heeft mij die t-shirt maat en dan komt het goed in. Zo, daar komt die hoor. 1, 2. Ho, die gaat helemaal niet goed. Dus. Sorry meisken. Wat gebeurt hier? Oh, ik deed verkeerd. Zo. Hier ben ik. Ik wat zo. Sorry. Zag je het? Huh? Je zegt snijdt. Zie je hem wel? Potverdikkie, hé. Ik ben verleerd, joh. Vroeger was ik er heel goed in, maar... Hoe ken dit? info@defrieskevlogger.nl. Dat zit er gewoon heel net goed in. Wat gebeurt hier al, ja? Ik zal eens zien. Dan gaat er voort, dan maken we even Nederland, hè? Een moment. Hoe werkt dit ook alweer? Ik weet het niet meer hoe het werkt. Title editor, ja. Font size decrease. Oh ja. Nu komt het aan goed, jongens. Hier komt hij. Ja, daar komt hij allemaal. Nou komt hij echt goed. Ja, Batsa. Dat is het e-mailadres van de Frieske Vlogger. Ja. 8% meestal beginnen uit 10%. Als we het 10% binnen, dan gaan we er weer uit. En dan zoek je morgen dezelfde tijd weer om 11 uur. Tenminste, ook geen oren dingen had te staan. Dan geef ik gewoon weer inspreken. Weer gewoon weer. Waar de morgen om 11 uur weg? Hè? Ja. Oh, dit is een zinkje door Drachten, denk ik. In de betierde nacht van zaterdag op Snijn moest de politie ingrijpen bij vochterij. Sorry. We hebben een huis bij het water hier. Zal mijn best doen om de moe weer bij te wijzen, de Andries. Onder tol zei, nou, moeten we moe werken, maar weer even. Ja, het is een marathon, hè? Dus wat alle dagen maar we gewoon inspreken, hè? Meestal 4 dat duurt ik net, hè? Het is een schilderij met een nachtvaststelling van de oceaan. Die wil ik wel hebben. Hé, dit is ook al gewoon, is zo simpel. Ik doe nog een keer wat. In Greensland is het te kwart om crème zwaar onder wielens dulle fielber. Zo erg is het er al. Het meisje van een duidelijke regeling voor alle gemeenten blijkt dreig te wijzen. En waar vind je met jullie reden in? Had jullie een reden in dan net? Had er niet op een reden staan? Come upload this clip keeps failing. Nou, doe maar op. Nee dan, joh. Dit er nog aan dan. Nou, dat is een probleem. Dat kan een probleem meer. Ik ga een probleem meer. Hier wil ik weer uploaden. Hier is... Nou, doe nog maar een leer. Dat wordt nou, joh. Clips opladen. Dat geven we. Groetnis uit Italië, zegt RQFLS. Zo, waar in Italië dan? Waar bist u, jong? RQFLS. Moeilijke naam, man. RQFLS. Come stai? Ciao. Het groen van de bjemmen lieke een bruine kleur te krijgen. Volgens mij heb ik het al gemaild. XD. Nou, ik zat aan het beschrijven, maar dan komt op binnen. Dan kreeg je wel zo'n envelopje. De twee houden haar dwaande met het illegaal verkrijgen van hypotheken. Oh ja, maat FF. Welke maat is maat FF? Fix. Wie een relaties jert die het heel oors als no? Knip moon onder mij wijzen. De gemeente had het jachtrecht verkocht aan het Frieske G. Nou, dat is wel goed dan wezen, hè? Het groen van de bjemmen lieke een bruine kleur te krijgen. Ja, klinkt fantastisch. Wil op 10%? Verdorie, ik ben het 10 dag.
Wat binnen dit voor rare zin, jong? Ja, ik ga ze ook net betaald, ja. Maar het zal wel een doel had dat het zo'n soort zin binnen. Ik wil er niks, daar kan ik niks van zeggen. Ik had de zin net betaald, meisken. Sinds we even verslagen van het rederen in Burgum, zei Erik. Nou, daar zie ik al de ting om misschien even naar Burgum te gaan. Maar ik weet het net. Ik weet net dat ik er betiert voor had. Ik zal even zien. Ik weet het net. Dus hoe is dat leuk vinden, Erik? Had ik daar een verslag van maatje zoeken? Wie ha een regeling uitwerken die het juridisch sluit? In Kammengaborn in Ljout is een hierdersbelangenvereniging in oprichting. Nou, dat ben ik net hier hoe ze zo denken, maar goed. Nije mail oer Sietske. Kerst u al wel reden toch? Nou, dat weet ik net, ja. Op Rietjerk wel, even mij. Daar zeg ik inderdaad heel veel beelden waar ik kom. Maar hier in Ljout, ik zit daar in de boeten te zijn, ik zit hier in Ljout hier, maar hier op een veert zoeken, ja, kerst beziek je de reden in, maar dan is het ook wel op de bodem. Dan moet die magneetvissen die er weer uit scoren. Wie ik doe net op squal, hè? Doe komst rek. Kerst reden in Burgum. Ik zie je nog een plakje. Nou ja, zei jongen die marathon heen in Burgum wat goed is toch? Dat is die marathon van de KNSB, de officiële marathon op Naturius. Dus is het wel druk worden daarvoor. Je begint om 11 zo'n. Maar jaren als toen vind ik geen professionele reden best, dan weet ik niet dat ze plak voor die had, hè? Maar ik ken wijzen. Nou, ik moet het zien, hè? Ja, bezocht om een nacht op het record op haar naam te brengen. Er voel me een stien van het hart. Ik mis die. Ik moet de hele dag om die denken. Fjouwer meisken binnen onderzocht door medisch personeel. Dat doe ik volle vaker. Ik maar eentje in je beeld zien. Nee, verdorie, nou even hier. Denk het net, dan maar in Hudde Griep. Ja, nou, ja, in Hudde Griep. Ik ben er vroeg in Hudde Griep, hè, maar hier is de Kano-fever. Maar die zal nog wel net kleer wijzen, denk ik. Die zal nog wel net ree wijzen. Hij kniep in het stuur om de knokkels wiet waren. Zo je dat maar. Ze pakte de pennen in de hand en begon te schreeuwen. Ja, de pennen, denk ik. Ja, het maakt het dus echt net uit wat voor dialect als het in het Fries. Hè? Ik ga natuurlijk een beetje een Waalsk dialect. Maar dat maakt het net zo vol uit. Dan moet ik moet dingen voorlezen en verder geen vragen stellen. Dat zijn dingen die mij interesseren. Er wie geen wien en de zinnen. Wat nee. Pine is een signaal om in de revalidatie een stapje te bek te zetten. Ja, zo kan ik zeggen. Er wie geen wien en de zinnen. Die wat op nee. Zo. Er wie geen wien en de zinnen die al pal in het blauw. Wat had ik maar wijzen mij. Maar goed. Nou, voor mij had ik ze nog wel heel goed insprutsen en dan komen we op 10%, denk ik. Ja! Haha! Ik ga net het dijstige doel van het 1200 behalen, maar goed. Ik ken het net alleen nog, hè. Ik ken het net alleen nog. Ik moet elke dag van dan ook. Ik moet elke dag het 10% inspreken voor de Common Voice, oftewel inspreken.nl. Meestal gaan er echt heen, help u eens mij die database maar op 200 uren komen. Op dit moment ben ik al iets meer dan voor mij 150 uur, dus ik ben al de helft. Maar dan moet nog iets van 150 uren bij insprutsen worden. En dan kunnen er dus apparaten ontwikkelen worden die het echt Fries praten. Hè? Smart apparaten. Ik noem maar een zwargrobot of een Google Home die aan lekker Fries met praten kerst. Heerlijk. Hey Google. Ik ga je wel een Google Home sturen, maar hier heb je sowieso voor me net. Hey Google. Huh? Hey Google. Hey Google, zeg er eens wat. Geen probleem, ik zei. Ja, jongen, nou. Die is net, denk ik. Nou, mensen, hartstikke leuk dat je met me jongen. Ik zal wel even wat oors doen. Mijn Google gaat steeds
Hey Google. Mooi, ik heb iedereen keer aan de Google al. Hey Google. Hey Google, zet een nest op 24. Hey Google, zet een kachel op 24. Want wij zitten nou in een hoes aan. Van de koffie net helemaal. Ja. Wat? Nee jongen, idioot. Hey Google, ophouden. Hey Google, zet de kachel uit. Verdomme. Je de kachel hier. Wat is dit? Oh god, ik vind die al zo warm meer. Oh jongens, dit gaat helemaal mis, man. Ik zit hier dat ding helemaal... Ik ben ook al amuseren, man. Dit gaat net goed. Dit. Dan hebben we de hitte daar in de keet. Met deze prijzen, man. Uit. Zullen we hier gewoon uitkomen, domme ding. Jongen. Uitzetten, joh. Binnen 16,5, wat is dit? Kreeg maar die griem. Nou, meestal, ik zal proberen het op te lossen. Ik had thuis blijkbaar zit de kachel in één keer op 24. Dat was heel de bedoeling. Dus dat wil alleen oplost worden. Nou, meestal, ik wens je een hele fijne dag. Ik zal even zien dat er nog wat reacties binnenkomen binnen WW. Rekker jongen, WW. Oké, WW. WWW. Ik ben away. WW. Daggie.